Rosemary en singer-songwriter. Dit is mijn supercoach, Lisa Rietveld. Wij zijn Interflow. En we maken een soort, we zijn heel erg aan het experimenteren, want we weten eigenlijk niet zo goed hoe we het zelf zouden moeten noemen. Wij zijn Django Boegen. Ik ben Adi van der Steeg, de drummer van Freep, 17 jaar oud. Ik ben Gees van Hout, ik ben de bassist van Freep, ik ben 16 jaar oud. Ik ben Rek Verstegen, zanger-gitarist van de band. Hi, ik ben Niels, wij zijn de Blue, dit is Jurian, Matthijs en ik ben Max. Ik ben Silke van Wijngaarden, ik kom uit Groningen en ik ben singer-songwriter. We zijn Emma Frogman, ik ben Dean, dat is Jules, dat is Dominique, dat is Michael en Adif. Wij zijn Behind the Mirror en komen uit Zeeland. Wij zijn Vennel. Wij zijn Vennel. En we maken dynamische in your face rock uit Alphen. Ging heel, heel goed. Ja, echt super, gewoon echt zo'n adrenaline kick. Ja. Ging wel goed, volgens mij. Ja, bij mij hadden we het geval. Dat lijkt me heel goed. Deze hele dag is een hele emotievolle dag. Er gebeurt van alles, hartstikke druk. Maar wel echt super tof. Nou ja, ik heb best wel ingetogen muziek, maar iedereen, ik hoorde vrij weinig mensen zeg maar praten. Dus ik denk dat, dat ze het wel voelden. Lekker. Het was tof, het was best wel nice. Ja? Trekgezet, goed geluid. Veel mensen. Heel spannend, maar ook wel heel erg leuk. Je kunt al, als je goed kijkt, nog wel gezichten herkennen en zo. En dan zie je gewoon dat mensen ook gewoon blij worden voor je muziek. En dat is heel leuk om te zien. Goed. Ja, goed. Ja, het was heel erg leuk. Ja, lekker gespeeld in ieder geval. Goede energie. We hebben hier natuurlijk naartoe gewerkt naar dit optreden. En dat is eigenlijk allemaal goed uitgekomen hier vandaag. Nou ja, kijk, in principe, ik doe alles zelf, dus ik had wel een idee van hoe alles moest, maar Lisa heeft echt heel erg geholpen gewoon in, ja, eigenlijk elk gedeelte wel. Karsten Brunsveld, de drummer van John Koff. Ja. Was de drummer van John Koff. Ja, was. Ja. Dus daar hebben we ook een beetje de songs gesleuteld. En we willen ook nog verder contact houden met Karsten voor onze opname studio in maart kunnen we gaan opnemen. Shout out. Florian de Wolf. Ja, Johan Samai is onze coach en daar gingen we dan in Groningen bij een repetitiecentrum toe. Ja. En daar hebben ze inderdaad met onze songs gewerkt, aan onze songwriting. We zijn heel veel bezig geweest met songteksten. En daar was ik al wel veel zelf mee bezig. Ik vond dat wel belangrijk dat een songtekst echt iets betekent en dat ik dat ook kan overbrengen. Hij vond het eigenlijk met de school vaak van communicatie tot muzikaal. Ja, hij heeft ons heel erg geholpen met communicatie. Want ja. We hebben vooral hoe schrijf je het nummer gewerkt. Ook als stage performance. We hebben gewerkt aan backing vocals, stage performance, songwriting. Zeker doen, omdat dit echt je zo erg helpt en het helpt je naar een hoger niveau gewoon. Maar wat je hier leert en doet, krijg je niet zomaar een andere track mee. Ik denk als je weet dat je act er klaar voor is en dat je nog een stap verder wil, dat je met dit traject mee moet gaan doen. Je kan ook kiezen uit je eigen coaches wie het beste bij je past. Ik denk dat je er ook heel veel aan gaat hebben. Ja. Ook wat coaching en tips. Dus eigenlijk super ideaal om via Popsport aan je volgende stappen te komen. Dus dit is gewoon de kans om dit te doen. Ja. Ik ben echt super positief over. Het is echt super vet. Ik ben blij dat ik meegedaan, want uiteindelijk heb je niks te verliezen. Je kan alleen maar dingen leren. En jezelf juist beter ontdekken. Ik denk dat het echt, het heeft mij heel erg geholpen. Ik denk zeker dat het iedereen helpt. Ja, dus sluit ik me helemaal bij aan. Ja, je hebt echt niks te verliezen. Dus ga er gewoon voor. Dus alleen al om mee te doen en om met zo'n groep te werken is super tof. En ik denk dat je overal van kan leren. Dus ja, gewoon doen. Ja. Brengt heel veel podiumervaring. Als je zelf nog niet ergens gaat optreden, dan bieden ze gewoon een paar podia waar je gewoon op kan optreden. Ja, als je echt serieus met je muziek bent, dan zie ik geen reden waarom je niet zou doen. Ja. Ja, precies. Nou, het is echt leerzaam. De eerste reden is dat je hier mag staan. Wat heb je te verliezen? Ik bedoel, het is altijd leuk en leerzaam om verder te komen en je horizon te verbreden eigenlijk. En
Je groeit echt. Ja, je netwerk wordt verbreid. Je leert allemaal nieuwe muzikanten kennen en ook mensen die al in het wereldje zitten. En die gaan gewoon met jou zitten alsof je er zeg maar zelf wel zit van wat is er dan nog beter. En heel veel allemaal meningen van allemaal verschillende mensen krijg je en dat is heel leuk. Ja. Martijn, chillepik. Shout-out. Shout-out. Ik heb kunnen crowdsurfen en ik viel niet op de grond, dus dan is het goed. Jorien, shout-out. Shout-out naar mijn moeder. Group hug? Ja! 3, 2, 1. Shout-out. Nee, ik ben niet nooit zo.